Goedenavond, jong en oud, getrouwd of al compleet verzout. Hier staat een vlettige oude oma met een schubbig gezicht. Maar wees gerust, ik kom tenminste niet in mijn streek. Oh, mooi. Gaat het jullie goed? Mij niet. Maar vanmorgen een klein ongeluk na het douchen. Tand door de lip. Was ik op mijn kunstgebied gaan zitten. Dan was ik met sauer om hier te komen. Komt er Sjaak van 80, mijn buurman in de aanwoning me nog wat beziebelen. Hij kreeg zijn voorhuid niet meer terug. Ik zeg, ja, wie leent hij dan nog uit, klotskop? Rijd ik met mijn 45 kilometer bolide hier naartoe. Ligt me op de regioweg een dood wild zwijn midden op de weg. Ik dacht eerst dat het een pruis was in een varkensleerjas. Ja, dat had hij natuurlijk laten liggen. Ja, nu het een arm dier was, hebben we een mobieltje gepakt en de politie gebeld. Ik zeg die agent hier met oma Parkstad, kan je er snel komen kijken? Hier op de regioweg, daar ligt een doodwild varken midden op de rijbaan. Dan zegt die agent, oma Parkstad, dan moet je de dierenambulance bellen. Ik zeg, ja jong, dat weet ik ook wel, maar ik lig altijd eerst netjes de familie in. Rij een stukje door, staan we daar, een goudgele Golf GTI met dubbele uitlaat, met de waarschuwingslichten aan. En erin zaten 2 blonde dames te huilen. Ik denk, ach jee, poten met pannen. Ben ik gaan kijken, en mij zag er het stuur, draait het rampje open. Ik zeg, Anne, wat is er maar los? Ja, zegt hij, nou, we hebben ons die mooie auto gekocht op het kamp. En nu heeft hij al cellulitis. Nou, zegt de bijreiziger, kijk eens op het dak, daar kun je in de zomer poffertjes op bakken. Ik zeg, dames, dat is geen cellulitis, dat is hagelschade. Ik denk, die 2 ga je er een naar eten. Ik zeg, stap eens even allebei uit. Had ik die 2 wijs gemaakt en had ze allebei tegelijkertijd in zo'n knalpijp zouden blazen. Dat die bleutje van alleen eruit ging. Het was een gezicht echt voor OnlyFans. Na 5 minuten staat er een van die blondjes op en zegt, oma, we kunnen blazen totdat we naar ons weven. We krijgen die bleutje niet weg. Dan zegt die andere, je stomme traanpan, dat kan je ook niet. We hebben hier nog het raam openstaan. Nee, vroeger was het nog leuk om de mensen raad te geven. Dan zei je bijvoorbeeld bukken en strekken in de supermarkt. Dat is niet alleen goed voor je gezondheid, maar ook goed voor je portemonnee. En had je in de winter die schrale lippen, ja, dan kleinde je daar van die ongezouten roomboter op. Dat is veel beter dan zo'n kloot dan dat bellostift. Ja, vandaag de dag hangen ze met een vod uit met vragen als, oh, maar ik loop tegen een burn-out aan, wat nu? Nou, ik zou zeggen, ga nog een blusdeken liggen. Of, oh, maar ik heb problemen met mijn partner. Ja, drink samen oploskoffie, weet ik veel. En dan die zachte eieren van mannen, hè. Oh, maar ik geloof, we zijn zwanger. En denk ik, jong, je weet toch hopelijk de overeenkomst tussen een bevroren fles bier, een verbrande pizza en een zwangere vrouw? Ja, dan is er een of andere idioot die hem te lang erin laten zitten, hoor. Maar ja, uit voorliefde voor mijn eigen regio presenteer ik hier voor u de meest prangende en wellicht herkenbare vraag uit 045. Achter je, begin dat goed. Bianca van de Heksenberg. De Heksenberg. Daar dragen de vrouwen geen onderbroek, dan hebben ze meer grip op de bezem.
En Bianca schrijft, oma, ik wil zo graag trouwen, maar ik ken de prins op het witte paard niet vinden. Ik zie er al voor me, zo'n lang puutsch. Eierstokken en klapperen. Bianca kent, laat het zijn, laat het zijn. Wie had er nou voor 60 gram was een compleet varken voor goed te boeden, man. Nee. Hou me bloos erover op, ik ben ook een paar keer onder die kar gekomen. En in mijn tijd was je nou vrouw alleen maar goed voor het huishouden. Ben ik ook erg goed in geworden. Ik ben 3 keer gescheiden, ik heb 3 keer het huis gehouden. De volgende vraag is van Jordi, een 17-jarige kleine schmoetspoekel uit Kerkrade-West. Spek hij! Als je daar vroeger als kind ging spelen en je kwam thuis, zag je uit als een drijkskiebel. Had je zwarte koeten in de neus van de koen. En Jordi schrijft, oma, wat moet je doen als je de nacht voor een belangrijk tentamen wilde seks hebt gehad? Nou Jordietje, dan ga je gewoon naar school en dan schrijf je met de andere hand. Kruppel. De jeugd van tegenwoordig weet helemaal niks meer. Ik vroeg nu laatst zo'n magere braadharing met een lukker in de jeans wie Aristoteles was. Weet je wat die krauwpank zei? Bah, ouwe, hey, tuurlijk, hij schotel 72 met gyro souvlaki en moussaka. Ik geloof als ik die Koen Nellis had gevraagd wat de hoogste berg van Europa was, had hij met een stalen gezicht gezegd de Dam Blanche. De volgende vraag is serieus. Die is van Finny, een leeftijdsgenote van mij uit een zorgcentrum in Hoensbroek. Gebroek! Als je daar de mensen vraagt wat hemelvaartsdag inhoudt, krijg je als antwoord, dan is braderie. En Finny vraagt, oma, mag je tijdens de crematie de trouwring omlaten? Helaas, Finny, maar ik zou nog scheiden hebben, ik zou het gewoon doen. Kijk je tenminste mooi bij Petrus bewijs dat je hier op aarde al door een hel bent gegaan. Zeker als je in Hoensbroek woont. De volgende vraag is van Henk uit Nut. Een echte nuttert. Woon je in Nut? Dan is het leven kwalitatief uitermate teleurstellend. En Henk schrijft, oma, hoe moet je in Gods Christus naam omgaan met Viagra? Nou Henk, als je thuis constant over de bril of erger nog over je schoenen heen pinkelt, dan pak je een kwart. Je pakt een halve, omdat het mooi staat in de sauna. En als je ongeveer mijn leeftijd bereikt hebt, dan pak je een hele. Die sla je vervolgens met de hak van je schoen compleet in gruzelementen en knalt die als snoef de hieren in. Maar op mijn leeftijd speelt seks zich alleen nog maar in de kop af, hoor. De volgende vraag is van Greetje. Een 20-jarige klimaatactiviste uit Schinveld. Schelveld. Dan proberen ze op carnavalsdinsdag met een hoeigeit de AWACS uit de lucht te halen. Hoor. En onze klimaatactiviste merkt op, oma, de Polen smelten. Ja, meisje, als de Polen smelten, dan moeten jullie binnenkort zelf weer de muren stukken en de badkamer meteen gaan. Dan ga je niet meer op de A12 zitten zingen. Hier blijf ik plekken. Ik denk dat die troela eigenlijk nog niet door de verzekering gedekt wordt. De volgende vraag is van Tom. En die slaat een nieuwe haak op de dikke trom. Kakert, Wouwbach en Nieuwenhagen. Wees daar nou nooit op zijn gezicht geslagen, hoor. En Tom schrijft, oma, ik kom wel vaker laat thuis van de repetitie. En doe ik heel stilletjes. Want vrouw lief ligt al te slapen. Maar elke keer wordt die kanalje wakker en schaadt me de poekel vol. Wat moet ik doen? Nou Tom, je doet het helemaal verkeerd. Als je thuis komt, dan klats je met die deur. Je gaat stampvoeten de trap op.
Je gooit alle kleren uit en dan schreeuw je, hey schat, zullen we nog eens papa en mama spelen? Wedden dat hij doet alsof ze slaapt. Zie daar een meneer hier bedenkelijk kijken die denkt, shit, ik heb geen trap. En lieve mensen, ik geef jullie nog 1 tip mee. Doe elke morgen wat confetti in je reet. Dan is het feest bij elke scheet. En als het even wat minder gaat, ja, vraag dan gewoon om raad. Dan moeten jullie niet lang hellen, maar om een Parkstad bellen. Allah.